Hey, leuk dat je meedoet aan deze serie. Hoe schoon is eigenlijk de lucht die je inademt? Waarom is zwemwater geen drinkwater? Zitten er veel of weinig mineralen in de grond? En wat betekent dat allemaal? In de serie Smart Kids Lab kun je zelf gaan onderzoeken hoe gezond jouw buurt eigenlijk is. En ontdek je wat jij kunt doen om hem te verbeteren. In deze missie ga je de hoeveelheid mineralen in verschillende vloeistoffen onderzoeken. Met je microbit. In bijna al het water zitten mineralen. Dit zijn belangrijke bouwstoffen van de natuur. Goed voor ons en goed voor de planten. Zout is ook een mineraal, de zee zit er vol mee. Maar niet alle mineralen zijn gezond, en zeker niet als je er te veel van binnenkrijgt. Nitraat bijvoorbeeld, dat door landbouwmest in ons drinkwater terecht kan komen. Gelukkig houden de leidingwaterbedrijven dat goed in de gaten. Met je microbit kun je meten of er veel of weinig mineralen in een vloeistof zitten. Door een kleine hoeveelheid stroom door de vloeistof te sturen kun je meten hoe goed deze de stroom doorgeeft of geleidt. Hoe meer mineralen, hoe beter de vloeistof de stroom geleidt en hoe hoger de waarde zal zijn die je microbit aangeeft. Heb je nog nooit met een microbit gewerkt? Kijk dan eerst deze video even. Download en print nu de werkbladen. Je vindt ze op de site van Smart Kids Lab of klik op de button hieronder. En verzamel ook de rest van de materialen. Vul nu eerst 5 glaasjes met verschillende soorten water. Bijvoorbeeld kraanwater, gedestilleerd of gedemineraliseerd water, zoutwater, zeewater, bronwater en regenwater. Ik noteer op een stukje tape wat er in welk glaasje zit en plak het erop. Nu jij. Dan de meter maken. Ik schrijf eerst mijn code. Navigeer naar makecode.microbit.org en klik op Nieuw project. De code voor dit project kon eigenlijk niet eenvoudiger. Uit basis sleep ik het blok toonnummer in het de hele tijd blok. Vervolgens plaats ik daar een leesanaloog pin 0 blok in. Nu jij. Dan opslaan en downloaden. Microbit aansluiten. En sleep het hexbestand naar je microbit drive. Nu jij. Dan snij ik een mooi ripje piepschuim uit, iets groter dan het glaasje. Druk de 2 spijkers er doorheen. En sluit 1 draad op de 3 volt van de microbit en de ene spijker aan. Dan een draad op de ground van de microbit en de ene zijde van de weerstand. Een elektrische weerstand beperkt de doorgang van elektrische stroom. Hoe hoger de waarde, hoe minder stroom er doorheen gaat. Weerstand wordt ook wel aangegeven met dit teken, ohm. De weerstand die ik heb gebruikt is 1000 ohm. Dat kun je zien aan de kleuren die erop staan. De eerste 2 ringen bepalen het getal. In mijn geval een 1 en een 0. En de derde ring bepaalt de vermenigvuldigingsfactor, oftewel hoeveel nullen komen er achter het getal. De vierde ring is om de tolerantie van de weerstand aan te geven. Weerstanden kunnen bij productie namelijk niet oneindig nauwkeurig op een bepaalde waarde worden gemaakt. De uiteindelijke waarde wijkt daarom soms een klein beetje af. Dit wordt de tolerantie van de weerstand genoemd. Nu jij. Dan aan de andere kant van de weerstand 1 draad naar de andere spijker en 1 draad naar de P0. Sluit de batterijen aan en klaar. Als het goed is, geef je microbit nu een lage waarde aan.
Plaats nu steeds je meter in een glas op deze manier en noteer de waardes die je meter aangeeft op je werkblad. Alles gemeten? Mooi. Welk soort water had de hoogste waarde en dus de meeste mineralen? En welke de minste? En waardoor komt dat, denk je? Noteer jouw conclusies op je werkblad. Als je zin hebt, kun je natuurlijk nog veel meer vloeistoffen gaan onderzoeken. Ik ben benieuwd wat jij ontdekt hebt. Laat het me weten via social media. De links naar onze sites vind je hieronder. Wil je nog verder? Op deze site vind je nog veel meer leuke meetinstrumenten om zelf te maken. En vergeet je niet te abonneren op ons YouTube-kanaal. Dan ben jij de eerste die hoort wanneer er een nieuwe missie online staat. Tot de volgende missie.